Beste mensen, graag wil ik u deze week weer even bijpraten over onze aanpak rondom de coronacrisis in Venray. De redactie van Pelemaas heeft mij gevraagd hoe is het nou eigenlijk afgelopen weekend verlopen. Want we hadden gezegd, we moeten goed op elkaar letten. Nou, in de praktijk kan ik alleen maar zeggen, het is goed gegaan. Een groot compliment voor al die mensen die echt goed de regels hebben opgevolgd. Ik denk dat dat zeker voor 95% van alle mensen ook echt geldt. Dank daarvoor. Het gaat er ook om dat u de verantwoordelijkheid pakt. Het gaat er niet om of wij goed handhaven. Want dat handhaven is natuurlijk eigenlijk bijna niet te doen in zo'n grote gemeente met zoveel bewegingen. Het gaat er echt om dat mensen het zelf doen en goed op elkaar letten. Maar om dan toch maar even te zeggen, ik heb vorige keer gezegd van denk nou aan McDonald's. Hè, hoe gaat het daar? Het liep daar één keer nogal uit de hand. McDonald's heeft een aantal maatregelen genomen en nu functioneert dat prima. Compliment ook voor de organisatie van McDonald's. Maar zo was er ook de verleiding, de ijssalon op onze markt. En de naam, de verleiding, die is natuurlijk voor iedereen heel groot om toch met dit mooie weer een ijs te gaan halen. En wat mooi was om te zien, is dat er een hele lange slinger op het marktplein stond. Er was ruimte genoeg. Mensen mooi in de rij, 1,5 meter ertussen om uiteindelijk een ijsje te halen bij de verleiding. En zo hebben ze de verleiding niet kunnen weerstaan, maar het is wel goed verlopen. Dus dank ook daarvoor. Wij krijgen van onze BOA's wel ook vaker de opmerking, de BOA's, dat zijn de mensen die vanuit de handhaving rondlopen in Venray, krijgen we de opmerking van, nou, er zijn best veel kinderen aan het spelen en eigenlijk zien we er vaak helemaal geen begeleiding bij. Dat is jammer en dat is ook toch belangrijk dat ouders er toch op letten. Het kan best op een afstandje zijn, maar hou in de gaten van hoe de kinderen aan het spelen zijn. Dat ze niet te veel bovenop elkaar liggen en eigenlijk niet, maar dat ze zich ook daarin aan de regels houden. Ook daarin opnieuw weer de vraag, pak verantwoordelijkheid en maak het risico zo klein mogelijk. Als ik kijk naar de vorderingen sinds vorige week, ik heb toen aangekondigd dat er voor heel veel ondernemers enorme spannende tijden zijn ontstaan door de coronacrisis. Zelfs heel moeilijke tijden om heel treurig van te worden. Mensen zien hun omzet teruglopen, mensen kunnen soms niet eens meer naar hun werk. En er zijn heel veel mensen met zorgen. Wij hebben 2 loketten als gemeente daarvoor geopend. 1 loket dat gaat over het inkomen. Mensen die problemen hebben over hun inkomsten, die kunnen daar bellen. En het adres daarvan kun je vinden op onze website van de gemeente Venray. Maar er is ook een ondernemersloket. Daar heb ik ook vorige keer al iets meer over gezegd. Ik kan u vertellen dat inmiddels zo'n 800 ondernemers contact hebben opgenomen, telefonisch. En komen dan terecht bij onze medewerkers, onze ambtenaren van de gemeente Venray. En zij krijgen precies te horen of zij wel of niet in aanmerking komen voor steun. Inmiddels is dat ook voor ruim 300 ondernemers gebleken dat ze recht hebben op die steun. En wat dat betreft kunnen we ook daar ons steentje in bijdragen. En als ik die vragen dan beantwoord heb, dan komt dat ook meteen bij de vraag van, kom ik ook meteen terecht bij de vraag van Marieke Sanders. En zij zegt eigenlijk van, de overheid maakt allerlei regelingen in deze tijd van de coronacrisis. Er zijn heel veel ambtenaren thuis. Hoe moet dat dan? Lukt dat allemaal? Nou, ik moet zeggen, ik ben heel erg trots op onze ambtenaren van de gemeente Venray. Er wordt echt ontzettend hard gewerkt, ook vanuit de thuissituatie. En dat is niet makkelijk. Dat klinkt misschien heel luxe, maar dat is het zeker niet. En mensen moeten toch vaak ook nu hun zorg delen voor de kinderen, voor het huishouden. Men is met meerdere mensen in een huis. En ondertussen gaat de winkel toch open. En ze zijn er. Onze medewerkers zijn er. Onze dienstverlening proberen we zo goed mogelijk door te laten lopen. En dus ook als je belt naar het ondernemersloket, dan denk je misschien dat je iemand aan de lijn krijgt in het gemeentehuis. Dat is niet zo. Dat zijn mensen die thuis aan het werken zijn. Die via de computer en via de telefoonlijnen met elkaar in contact zijn. En dat gaat echt goed en heel professioneel. Dan vraagt Marieke Sanders ook, ja maar wacht even, als wij nu zoveel geld uitgeven, komen wij dan niet als gemeente Venray straks in de financiële problemen? Nou, er is een hele duidelijke afspraak tussen het Rijk en alle gemeentes in het land. Dat betekent dat wij ruimte hebben om ook die financiële maatregelen te treffen die nodig zijn. Dat wij ook geld mogen geven aan mensen die het nodig hebben. Dat geld is nu beschikbaar gesteld via de bank. En straks kunnen wij dat bedrag, en dat gaat eigenlijk om forse bedragen, kunnen wij die bedragen ook in rekening brengen bij de Rijksoverheid. En dan wordt dat weer geëgaliseerd. Ja,
En dan denk je van, god, probleem opgelost en dan kunnen we weer verder. Ja, nee, natuurlijk niet. Hoe dan ook, wij zullen, als deze coronacrisis zo langzaam aan zijn einde komt, nog een periode tegemoet gaan van herstel. En dat weet u ook, als je een operatie of iets medisch gehad hebt, dan moet je herstellen daarna. En dat kan soms ook een enige tijd duren, dat gaat ook niet vanzelf. Laten we daar ook echt de tijd voor pakken en daar ook rekening nu al mee houden dat dat zo is. Richard Nooijen, die zegt eigenlijk van, burgemeester, jullie hebben het wel heel erg druk nu al met die coronacrisis, maar de tijd van ook weer die vreselijke eikenprocessierups, die breekt ook weer aan. En dan hebben we ook nog de dennenprocessierups, die komen ook kennelijk voor. En hebben wij wel voldoende tijd om daar ook aandacht aan te besteden? Nou, ik kan vertellen, ik heb daar vanmorgen nog met wethouder Cor Vervoort over gesproken. Hij is volop bezig ook weer met zijn ambtenaren die weliswaar thuis zijn, om afspraken te maken over hoe wij dit jaar klaarstaan ook de eikenprocessierups en die andere vervelende rupsjes aan te pakken. Dus coronacrisis of niet, ook daar zullen wij aandacht aan besteden om dat weer zo goed mogelijk in de dienstverlening voor alle mensen van Venray voor elkaar te krijgen. Dan heb ik een vraag van Marieke Sanders. Zij vraagt, zijn er in de gemeente Venray boetes uitgedeeld? Zijn er samenscholingen geweest of zelfs parties? Zijn er soms grote groepen? Bijvoorbeeld de motorrijders, die schijnen massaal door de gemeente te scheuren, schrijft ze. Wat doen we daar dan aan? Nou, er zijn inderdaad, helaas moet ik zeggen, enkele boetes uitgedeeld. Ik had dat liever niet gehad. Ik was er trots op geweest als dat niet nodig was geweest. Want zoals gezegd, 95% van de mensen houdt zich aan de regels. Compliment daar ook voor. En er zijn er ook een aantal die zich daar niet aan houden. En als men dan niet luisteren wil, wij gaan echt niet meteen een boete uitdelen. Wij geven waarschuwingen af. Wij registreren wel. En als dan nog een keer een waarschuwing volgt, dan volgt ook een boete. En misschien is het toch goed om te weten, wij hebben een politieapparaat. En normaal gesproken als er voetbalwedstrijden zijn en evenementen, dan worden daar mensen vanuit de politie op ingezet. Nou, omdat die evenementen er niet zijn, zijn wij natuurlijk wel ook op dit moment op volle sterkte. En zijn wij ook goed in staat om fatsoenlijk te handhaven. Maar nogmaals, het is niet het uitgangspunt om boetes uit te delen. Het uitgangspunt is om iedereen mee te laten werken en zijn verstand te gebruiken en geen rare dingen te doen. Nou, dan heb ik hier nog een vraag. Dat gaat daar ook een beetje over. Van, wat doet de gemeente nou tegen dat hard rijden door de straten? Hij heeft het zelfs over straatraces, Frans van Gerven. Nou, dat heb ik nog niet gehoord dat die er ook zijn. Welke maatregelen zijn daarvoor genomen? Ja, zoals gezegd, we hebben genoeg handhavers die goed opletten. Bekeuringen uitdelen als het moet. Maar in eerste instantie eigen verantwoordelijkheid pakken. Frans van Gerven die schrijft, als deze crisis voorbij is, is het dan niet een goed idee dat de burgemeester iedere week even komt vertellen hoe het allemaal gaat met onze gemeente? Ja, dat is een leuk idee. Nou, we houden het in ons achterhoofd. En als straks de crisis voorbij is, nou, dan zullen we het er nog eens over hebben hoe we dat misschien op een goede manier kunnen doen. Nou, er zijn veel vragen gesteld deze week, ook bijvoorbeeld over onderwijs. Een van de kinderen vroeg mij nog van, ja, wij missen eigenlijk wel heel erg veel lessen op school. Wij hebben geen wiskunde, aardrijkskunde. Hoe moet dat nou verder? Ja, van de andere kant, als je er heel goed over nadenkt, het is natuurlijk jammer dat je zoveel lessen mist. Maar wat deze crisis ons ook leert, is, ja, de andere kant van het leven, hoe kwetsbaar we eigenlijk allemaal zijn. Hoe vaak we gedacht hebben van nou, het gaat allemaal vanzelfsprekend, het komt allemaal wel goed. Nou, nu leren we ook dat we elkaar heel erg hard nodig hebben om samen sterk te staan. We leren goed te zorgen voor elkaar. En misschien zijn dat ook wel zaken, als je vooruit kijkt, waar je van kunt zeggen, nou weet je wat, die schrijven we nog eens even op. Dat we die meenemen als, ja, als datgene wat goed is, wat uit deze crisis komt. Wat ons ook leert van hoe we straks in het leven kunnen staan met deze ervaring. Nou, dan heb ik nog een paar limericks gekregen. De eerste limerick is in het prachtige Rooise dialect. Os Venray, een prachtig mooi stedje, door pakken we duk os verzetje. Maar nou is er paniek, geen leuke muziek, de tap toe, het signaal op een trompetje. Nou, mooi limerick. Marianne ten Holder, die heeft geschreven, corona,
Dat je kwam maakt niemand blij, maar gelukkig was William, onze kok uit Vlieland, op tijd bij mij. Alle restaurants gesloten, maar toch hebben wij van culinaire hoogstandjes genoten. Corona, doe ons allemaal een plezier en verdwijn heel ver weg van hier. En dan hebben we nog een limerick van Piet Poels. En Piet Poels zegt: ons Venray, een stadje, topklasse. Daar moeten we echt heel goed oppassen. Corona slaat toe en die is nog niet moe, maar wij zullen samen dit varkentje wassen. En dat is goed gezegd, dat is mooi gezegd. We gaan het paasweekend tegemoet. Ik wens iedereen toch ondanks alles hele fijne vrije dagen. Let goed op elkaar. Hou afstand, de 1,5 meter. Maar ben ook niet bang voor elkaar. Je mag elkaar blijven begroeten, juist nu. Blijf vriendelijk voor elkaar. En ik zou zeggen, let op elkaar, blijf vooral gezond. En dan zien we elkaar volgende week weer terug. Tot dan!